you know the beer so saying we are my basically Quahazi would like to Horaka Samase, Kurokaka. Yeah. Yeah. So, example, my name is Alaki. Example, my name is Nemuki. Namudi, I'm a Dava Sikum, and Emmy Hankum near set. I also carry the word here. Yeah, Mamazo. Fatwa in what not to get to us. The very proud of even eight coming near set there. He brought the e-commerce selling his 80% in Megamian. That when the winner, my walk when I can do one of as evening, he would come. Exalta di Garere, che qui is rechtmak, en de willen daar rechtmak,
Zal ik nou die geheim verliezen? Die geheim wat ik over de jaren. Ik ben hier gezegd, hè, dit meer mij. Omga voor in cross dat we doen van maar ik kan maar jou. Kijk hier hoe schiet. Isaac was groot. Kijk ja hoe schiet. Isaac is groot. Kijk niet hoe schiet. Isaac zal groot wees. Nou Isaac. If je denkt dat we plaats groot geraakt nee. En toen kan je dus nou in die drie wat kan je beginnen horen. En die lied wat je nog net gespeeld heeft. Pam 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 pam. Je giet het dan af nou, die zaak wat nou groot was, ik moest nog niet groot dat die moet zo gaan klinken. En toen ik nog het ding met vaart pakken die sound. Maar ik kan het niet van die. Dat is niet wat ik ging. Maar toen ik besluit had, dit is goed met die mond gaat doen. Totdat ik nou hier in zo'n gemeente gekomen ben. En één na begin, je ging op gecreëerd. Maar nou heb je hier niet op gespeeld. Toen ik nog gezegd, ik oh, wat ik denk nou met die keyboard gaat doen. Oké, zo, ik zeg maar, ik kan nog heel goed spelen. Maar ik heb heel veel gespeeld met maken met hij, niet zou je hier maar goed. Nou, kom spelen die zo. Was daar nou een zak en een zak? En die andere zak. En toen had je kind nou. Ik doe zo, rabak. Oké. Maar bijna dank je, die willen binnen bijna dank je.
ke mama to se la ke ba tama